Ja, een hele goede morgen en van harte welkom bij de locatiekeuring hier bij de Nieuwe Heuvel. Ik sta hier vandaag met mijn collega's Frans Smits en Esther Reen. En ja, vanuit onze kant wensen wij jullie vandaag veel plezier en uiteraard ook heel veel succes toe. We zijn inmiddels gestart met het eerste veulen, veulen nummer 1. Het is een goed ontwikkeld veulen die lang gelijnd is, ook voldoende hoogbenig, een edelhoofd. Een lange hals die verticaal gesteld is. De bovenlijn zou iets sterker kunnen. Wel een goede kruisligging met veel lengte daarin. Het veulen heeft ook goede kwaliteit beenwerk. De voorbeenstand zou iets correcter kunnen zijn. De stap is voldoende actief. Zouden graag wat meer ruimte in het voorbeen zien. In de draf daar, zou hij wat meer in oprichting kunnen draven. Het achterbeen iets verder ondertreden, maar wel voldoende krachtig. Mede door zijn goede exterieur rastype vandaag een tweede premie.
Ja, zijn we inmiddels aangekomen aan veulen nummer 2. Het is een veulen die voldoende ontwikkeld is. Het hoofd zou iets sprekender kunnen zijn, maar wel een verticale hals die voldoende lengte heeft, ook wel een goed gevormde hals. De bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien, met name de rug-lendenen aansluiting. Het kruis is voldoende gelegen, ook voldoende lengte. Het veulentje bezit hard en droog beenwerk, ook fijn beenwerk, wat verder ook correct gesteld is. In de stap daar zien we een goede takt. Het zou iets ruimer kunnen zijn in het voorbeen, zou ietsjes aan kracht kunnen winnen nog. In draf daar zien we wel voldoende ruimte in het voorbeen. Dan zien we ook wel een voldoende zweefmoment. Ook in de draf zou ze nog wel iets aan kracht kunnen winnen. Maar in zijn totaliteit, zeker gezien het goede kwaliteit beenwerk, een tweede premie vandaag.
Super hè?
Ja, goed loopballen, hè? Rustig aan. Ah ja, keurig. Mooi hè?
Ja, gedaan. Ja, maar Jan. Dat ding.
Ja, we zijn inmiddels gestart met rubriek 5. Dat zijn 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterrenverklaring. We hebben voor ons staan paard nummer 6. Het is een langelijnde merrie die voldoende in verhouding is. Voldoende sprekend is in het hoofd. Wel een verticale hals heeft die ook een goede lengte heeft. De bovenlijn, ja, dat is nu al wat strak. Ook in zijn lendene partij doet hij wat gedreven aan. Het kruis heeft voldoende lengte. Het is wel wat hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De hoeven zouden wat royaler kunnen zijn. In stap, daar zouden we graag zien dat hij wat meer ruimte in het voorbeen pakt en iets krachtiger is. Maar met name wat meer losgelatenheid in de bovenlijn toont. In draf, daar zien we eigenlijk hetzelfde beeld wat terug. Wel voldoende ruim in het voorbeen, maar mist daarin het lichaamsgebruik vandaag. We nemen deze merrie op in het stamboek zonder premie. Doe het zo meteen dan. Nee, nu eerst even. Nu is het klaar. Anders is hij weg. Wacht even. Zo. Even wachten. Kom maar, Siet.
Goed, we gaan verder met de uitslag van rubriek 5. Voor ons staat paard nummer 4. 4 is een jeugdige merrie die een voldoende romprichting heeft, wel een sprekend hoofd heeft, wel een verticale hals heeft, alleen zouden we wat minder onderhals willen zien. Wel voldoende correct is in het bovenlijn, het kruis is wel wat hellend, zou iets meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. Het achterbeen zou wat minder sabelbenig kunnen zijn. Ook zou het voorbeenstand iets correcter kunnen. In stap zien we voldoende ruimte, ook wel voldoende tact. In de draf zien we voldoende ruimte met voldoende souplesse. We zouden graag zien dat ze het achterbeen wat verder onder de massa zet. We nemen deze merrie vandaag op in het stamboek met een derde premie. Dan voor ons nummer 5. Dat is een merrie die lang gelijnd is. Het is ook een grootramige merrie. Voor het mooie iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Maar wel een sprekend hoofd, goede halsvorm met veel lengte, ook verticaal gesteld. Verder ook een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft voldoende lengte, zou iets minder hellend kunnen zijn. Beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, maar het is wel voldoende correct en recht gesteld. In stap zien we een goede tact. Zou iets meer ruimte kunnen hebben in het voorbeen, maar wel voldoende krachtig. In de draf daar zien we een goed zweefmoment, toont daarin ook gedragenheid. Het zou voor het mooi iets meer oprichting kunnen hebben, maar het is wel krachtig. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. Ja, dan op kop geplaatst in deze rubriek nummer 3. Het is een 5-jarige merrie. Een merrie die heel goed in verhouding staat. Ook een goede romprichting heeft. Sprekend hoofd. Ook een hals die verticaal is met een goede lengte erin. Correcte, sterke bovenlijn. Het kruis is goed gelegen met goede lengte. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. De hoeven zouden iets royaler kunnen. De stap is ruim en het achterbeen sluit daarbij goed aan. Is daarin ook heel tactvast. In draf daar zien we een goede ruimte, goede gedragenheid, ook voldoende souplesse en een krachtig achterbeengebruik. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster verklaard met een eerste premie. Eigenaren van harte. Kom je maar eens een keer een bak koffie drinken. Ik ben 's morgens al stout, ik ben nu er wel. En zondag na te rijden ben ik er ook aan. Oké. Ik heb een kleintje, ik heb een koffie, zondag na te rijden ben ik er ook aan. Ja, ik breng me wel een keer mee. Dat moet je doen, is leuk. Ja? Paraar.
staat goed, Niels.
daar.
Vooruit. Vooruit. Start. En wat laten lopen. De kant af. Oh. Doorlopen touw. Doorlopen touw. Goed zo. Ah ja. Heel best. Oh.
kop erop touw. Ja, we zijn zover dat we met de rubriek, de uitslag van rubriek 6a kenbaar gaan maken. Dat is een 3-jarige veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. 5 paarden gekeurd, we hebben ze ook alle 5 terug, dus ze zijn in ieder geval allemaal premiewaardig. We beginnen met nummer 11. Nummer 11 is een wel langgeleide merrie die een goede romprichting heeft, een lichte hoofd-halsverbinding, verder een goed gevormde hals. Een correcte bovenlijn heeft, goede kruisligging. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. De achterbeen zou wat minder sabelbenig kunnen zijn. Wel passende hoeven, maar de voorbeenstand zou iets correcter kunnen zijn. In stap zien we voldoende ruimte. Dan zal hij wat kracht kunnen winnen. Vandaar wel wat moeite om de goede tak te vinden. In draf daar zien we wel een goede ruimte. Dan zou hij wat meer in oprichting moeten draven en wat meer souplesse laten zien. We nemen deze merrie op in het stamboek vandaag met een 3e premie. Dan voor ons nummer 9. Dat is al een evenredig gebouwde merrie die een goede romprichting heeft ook. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals zou wat verticaler gesteld kunnen zijn, verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis voldoende lengte, wat hellend. Het beenwerk heeft al goede kwaliteit, voldoende recht gesteld, ook voldoende royale hoeven. In stap daar zien we een goede ruimte in het voorbeen, voldoende takmatig. We zouden daarin wat meer buiging in het achterbeen kunnen laten zien, en wat meer kracht kunnen tonen. In draf, ja, dan moet er toch nog wat meer tot dragen komen. Draaft in een iets hoger ritme. Wat meer souplesse in de bovenlijn kunnen laten zien. Maar deze merrie, en dus gezien het goede beenwerk en de goede bouw, nemen we op in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 10, dat is een jeugdige merrie die ook voldoende lang gelijnd is. Wel ook een sprekend hoofd heeft met een goede halsvorm, lang en verticaal. Voldoende correcte bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend moeten zijn, is wel lang. Het beenwerk heeft een voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wel behoorlijk sabelbenig gesteld, wel voldoende royale hoeven. De stap is voldoende ruim, het zou wat meer activiteit kunnen hebben, wel voldoende takmatig. Het zou iets meer kracht in het achterbeen kunnen ontwikkelen. In draf, dan zou ze het voorbeen wat verder weg moeten zetten. Het is wel voldoende krachtig, er zal iets meer tot dragen kunnen komen nog. Nemen we op in het stamboek vandaag ook met een 3e premie. Ja, dan nummer 7. Ook een jeugdige opdruk. Hoogbenige merrie die goed in verhouding staat. Voldoende sprekend in het hoofd. De hoofd-halsverbinding kan voor het mooie iets lichter zijn, maar wel een hals die lengte heeft en ook verticaal gesteld is. Ook een voldoende sterke bovenlijn heeft. Het kruis heeft wel lengte, iets hellend. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. Het straalt veel hardheid uit. De hoeven zouden iets royaler kunnen. De stap is voldoende ruim met een goede takt. Het achterbeen sluit daar ook bij voldoende aan. In de draf, daar zien we voldoende buiging in het achterbeen. Het zou daar wel iets meer oprichting kunnen tonen, iets meer souplesse kunnen hebben. Maar zeker gezien het goede rastype en de goede bouw wordt deze merrie vandaag sterverklaard met een 2e premie. Ja, dan op kop in deze rubriek nummer 8. Ook een merrie die
voldoende lang gelijnd is, ook goed in verhouding staat, voldoende sprekend in het hoofd. De hoofd-halsverbinding zou ook iets lichter kunnen zijn, maar wel een verticale hals met voldoende lengte. Verder wel een correcte bovenlijn. Het kruis is lang, wel wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zou ook iets minder sabelbenig kunnen zijn. De stap, ja, daar zou hij iets meer ruimte in het voorbeen kunnen maken, maar is wel voldoende taakmatig. In de draf, daar zien we een goede gedragenheid. Loopt, draaft goed in balans. Laat ook een goede souplesse zien in de draf. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het staanboek. Ster met een tweede premie. De eigenaren van harte.
KPS. Maar ik zie er niks ook van online.
진짜? 이 오빠 그냥 이거 없지. Koud, koud komt. Ja. Dat geeft niet. Maakt niet uit. Wat er komt. Ja, ja. Dan gaan we weg hier naartoe, jongen. Al die dieren die zaten aan de rommel. Ja, is dat Papa, eigenlijk hoe niet is dat doen? Ja, dat weet ik. Oh. Ja, weer terug van de vraag wel. Het lijkt natuurlijk over normaal kunnen doen. Over de grote rest. Ja, Mooi. wat? Ik ken het voor mij dan. Maar het is dus wel een stuk ouder.
Ja, oké, ik ga jullie weer omdraaien. Wat het beste zoeken. Ja, we gaan verder met de uitslag van rubriek 6b.
is ook een groep met 3-jarige veulenboekmerries. Voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. Voor ons staat paard nummer 12. Een merrie die voldoende in verhouding is. Het zal iets opwaartser gebouwd kunnen zijn. Wel voldoende sprekend in het hoofd, wel iets lang is, iets een onderhals heeft. De bovenlijn zouden graag iets sterker willen zien. Het kruis wel goed gelegen, voldoende lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zouden graag wat minder sabelbenig willen zien. De stap is voldoende ruim en takmatig. Zou daarin iets meer kracht en buiging in het achterbeen kunnen laten zien. In de draf daar, blijft ze vandaag wat op de voorhand. Het achterbeen heeft wel buiging, maar zou verder onder de massa geplaatst moeten worden. In totaliteit nemen we deze merrie op in het stamboek met een 3e premie. Dan voor ons nummer 14. Een lang gelijnde merrie, die iets opwaartser gebouwd zou kunnen. Voldoende sprekend in het hoofd. Wel een lange hals heeft die voldoende verticaal is. Schuin schouder erin heeft liggen. Bovenlijn zou wat sterker willen zien. Het kruis is voldoende lang, goed gelegen. Het beenwerk is wel hard en droog. Achterbeen is wel correct gesteld. In het voorbeen zouden we graag wat minder onderstandig zien. De stap is voldoende takmatig. We zouden graag zien dat ze het voorbeen wat verder wegzet en de passen in zijn totaliteit wat meer afmaakt. In de draf daar zien we wel veel buigingen in de gewrichten. We zouden graag wat meer oprichting willen zien en zou ook wat meer zweefmoment kunnen maken daarin. Dus vandaar deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Ja, dan voor ons nummer 16. Een merrie die misschien iets meer jeugd kan uitstralen, maar wel voldoende in verhouding staat. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is verticaal met voldoende lengte. Ook een lang en schuin gelegen schouder. Bovenlijn kan een fractie sterker. Het kruis heeft een goede lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Voldoende royale hoeven. En verder ook correct gesteld beenwerk. De stap is actief. Voldoende takmatig. Zou iets meer krachtig, iets meer door het lichaam kunnen stappen. In draf daar zien we een goede, krachtige draf. Die hoog van de vloer komt met veel souplesse. Goed zweefmoment daarbij. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. Ja, dan voor ons nummer 15. Een jeugdige merrie die voldoende hoogbenig is, met een goede romprichting. Lichte hoofd-halsverbinding met een voldoende sprekend hoofd. Een goede halsvorm, correcte bovenlijn. Het kruis heeft lengte, is ook goed gelegen. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook wel royale hoeven heeft. De stap is ruim, is wel krachtig. De achterbeen sluit daar goed aan. Wel een kleine bemerking op de bewegingsafloop van het voorbeen in stap. In draf, een goede gedragenheid met een goed zweefmoment. Toont daarin ook een goede balans. Deze merrie wordt ook vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. Ja, dan op kop geplaatst nummer 13. We hebben hem in de groep even wat laten stappen. Zodat hij goed in ontspanning zou komen. In de individuele presentatie had hij daarin nog ietsje spanning. Dus vandaar dat we hem iets naar voren hebben gezet en uiteindelijk op kop hebben gezet. Het is een merrie die goed in het rastype staat, goed in verhouding staat. Ook veel behang heeft al voor een 3-jarige. Een sprekend hoofd, een goed gevormde hals, verder een correcte bovenlijn, goede kruisligging met veel lengte. Beenwerk heeft ook voldoende kwaliteit met royale hoeven. De stap, zodra ze zich ontspant, dan zien we veel ruimte waarbij het achterbeen goed aansluit. En dan stapt ze ook goed takmatig. In de draf zien we een goede buiging en kracht van het achterbeen. Voor het mooie zouden ze misschien nog iets meer oprichting kunnen hebben, maar wel een goede gedragenheid in de draf. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 1e premie. Eigenaren van harte. Ja, dan gaan we nu even kort pauzeren. Denk een minuutje of 20, 25 en dan gaan we verder met rubriek 6C.
Oh, de stijgers weer. Zo, ik zie het hier. Wat zei je? Die mij dat is wel behoorlijk groot. Maar ik heb het wel. Wat? Ja, zijn. Dank je. Ja, deze was het tweede. Ik denk alle twee de tweede premie af. Dat is toch goed voor je. Ja. Twee mooie jonge stemmen. Ja, toch? Ik denk dat ik tevreden moet zijn. Ja. Jaren en even brengen gehad. Ja. Ja, nee, ja. Ja, die staat op de Ja, Ja. Bij aangehouden waren ze heel veel mensen. Heel veel, ja. Ja. Nee, ik denk dat het tevreden moet zijn. Ja. Of toch? Denk er even aan. Denk er even aan. We hebben wel veel. Ja.
Mooi paard, mooi paard.
können mal eine Ansage machen. Ja. Mach mal eine Ansage, oder?
grond.
Ja, we zijn inmiddels weer verder gegaan met rubriek 6C. Het zijn ook wederom 3-jarige veulenboekmerries voor stamboekopname. Voor ons hebben we staan nummer 18. Dat is een langgeleide merrie met een goede romprichting. Ook wel een voldoende hoogbenige merrie. Die een sprekend hoofd heeft met een goede halsvorm, voldoende lengte, wel verticaal gesteld. Veel schoftontwikkeling heeft, correcte bovenlijn. Het kruis iets hellend, maar wel voldoende lengte. Het beenwerk aan zich voldoende kwaliteit, wel voldoende royale hoeven. We zouden graag wat meer correctheid in de voorbeenstand willen zien. In stap daar zien we een goede ruimte, achterbeen sluit ook goed aan, stapt ook goed door het lichaam. In de draf daar zien we ook een voldoende ruimte in het voorbeen. Zouden we graag zien dat het voorbeen wat verder uitgelegd wordt. Zou ook wat meer souplesse kunnen tonen in de draf. En gezien de kwaliteit beenwerk wordt deze merrie opgenomen in het stamboek met een 3e premie vandaag. Dan nummer 20, een hoogbenige merrie. Het zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn, waar wel verder een jeugdige opdruk heeft. Voldoende sprekend in het hoofd, de hals voldoende qua lengte, wel een correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, is ook wel goed gelegen. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook bij deze merrie zou de voorbeenstand wat correcter kunnen zijn. In stap zien we een goede takt. Dan zou het voorbeen wat verder uitgelegd kunnen worden. Het zou ook iets meer kracht in het achterbeen kunnen ontwikkelen. In de draf daar zien we een goed zweefmoment, komt er ook wel hoog van de vloer met een goede kracht en buiging. Zou daarin nog iets meer opwaarts kunnen draven. In zijn totaliteit vandaag ook opname in het stamboek met een 3e premie. En nummer 17, een merrie die goed in verhouding staat, veel fronten heeft, met een voldoende romprichting. Een sprekend hoofd met een goede halsvorm, goede lengte erin, correcte bovenlijn. Kruis heeft veel lengte, wel wat hellend. Beenwerk heeft verder wel voldoende kwaliteit, zou iets royalere hoeven kunnen hebben. In stap zou ze wel iets wat meer in een 4-takt moeten stappen. Zou iets actiever kunnen zijn, het achterbeen mag daar wat meer aansluiten. In draf daar zien we voldoende ruimte. Het achterbeen heeft daar wel voldoende buiging. We zou wat meer door kunnen treden, in zijn totaliteit iets meer oprichting kunnen tonen. Vandaag wordt deze merrie opgenomen in het stamboek, ook met een 3e premie. Voor een hogere waardering zou deze merrie in beweging iets meer moeten gaan overtuigen. En dan nummer 19, dat is ook een merrie met veel front, een sierlijke belijning. Heeft een sprekend hoofd, iets zwaar in de hoofd-halsverbinding, maar wel een goede halsstand met veel lengte, verticaal gesteld, correcte bovenlijn. Met een goede kruisligging, zoals we dat graag zien, met veel lengte. Ook voldoende kwaliteit in het beenwerk, met passende hoeven. In de stap daar zien we een ruime stap, waarbij het achterbeen goed aansluit. En in ontspanning ook een goede takt toont. In de draf, daar zouden ze misschien iets meer te dragen moeten kunnen komen nog. Maar heeft wel een goede buiging in het achterbeen. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek. Verklaren haar ster met een 2e premie. Eigenaren van harte.
Paard nummer 23. Als een merrie die voldoende in verhouding staat, ook al een jeugdige opdruk heeft. Edelhoofd met een voldoende verticale hals, voldoende lengte erin, iets onderhals. Verder een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is wel goed gelegen, mag iets meer lengte hebben. De merrie bezit hard beenwerk, droog beenwerk, is ook heel fijn. Verder correct en rechtgesteld. In de draf zien we voldoende ruimte, maar zou ze wat meer tot dragen moeten komen. In de stap heeft ze vandaag toch moeite om het goede tak te vinden. Vandaar dat we deze merrie opnemen in het stamboek zonder premie.
Oké, gaan we over tot de uitslag van rubriek 6D. En voor ons staat nummer 25. Dat is een merrie die lang gelijnd is, goed in verhouding is. Het zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn, wel voldoende sprekend is in het hoofd. Iets zware hoofd-halsverbinding, wel een hals met veel lengte, ook verticaal gesteld. Verder een correcte bovenlijn. Kruis zouden we graag wat minder hellend willen zien. Wel genoeg lengte in het kruis. Voldoende beenwerkkwaliteit met voldoende royale hoeven ook. De stap, daar zien we een goede ruimte. En zodra ze wat ontspant, dan zien we ook wel voldoende tact en ook wel voldoende kracht in het achterbeen. In de draf, daar liet ze wel een goed zweefmoment zien, ook wel gedragenheid zien. Maar dan had ze toch moeite om de goede tact vast te houden vandaag. Vandaar dat we haar opnemen in het stamboek met een derde premie. Mooi duidelijk. 26. En nummer 26, dat is een evenredig gebouwde merrie, die ook al een jeugdige opdruk heeft. Sprekend hoofd met een voldoende halslengte, iets zware hoofd-halsverbinding. Wel een correcte rugvorm heeft, iets gedreven op de lendenen. Al voldoende lengte in het kruis, iets hellend. Wel veel kwaliteit in het beenwerk toont met passende hoeven. In de stap daar zien we voldoende activiteit. Het zou iets ruimer kunnen, maar laat wel een goede tact zien. In de draf daar zien we veel lichtvoetigheid, goed zweefmoment. Dan zien we ook een goed buiging in het achterbeen. Deze merrie nemen we op in het stamboek en een ster met een tweede premie. Dan nummer 22. Dat is een grote ramige merrie die ook lang gelijnd is. Verder ook hoogbenig is. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals zou iets verticaler kunnen zijn, maar heeft wel lengte. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis heeft ook de goede ligging. Zou iets meer lengte kunnen hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Royale hoeven. Voldoende recht gesteld. In stap daar zien we een goede ruimte. Het achterbeen sluit goed aan. Zou iets krachtiger kunnen, maar laat een goede tact zien. In de draf daar zien we voldoende ruimte in het voorbeen. Ook voldoende souplesse. Buiging in het achterbeen is voldoende. Zou iets verder door kunnen treden met het achterbeen nog. Maar in zijn totaliteit ook goed voor ster tweede premie vandaag. Ja, en dan nummer 24. Ook een jeugdige merrie. Goed in verhouding. Voldoende sprekend in het hoofd. Ook een lichte hoofd-halsverbinding. We hadden wel een goede halsvorm. Correcte bovenlijn. Kruis is dus hellend. Zou iets meer lengte kunnen hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen zou iets minder sabelbenig kunnen zijn. In de stap zien we een goede tact. Ook voldoende ruimte. Laat daarin ook voldoende kracht zien. In de draf zien we ook een draf met veel gedragenheid. Loopt daarin makkelijk in balans met veel souplesse. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Eigenaren van harte.
Goed, rubriek 6e. Wederom 3-jarige veulenboekmerries. Voor ons staat nummer 27. Dat is een merrie die veel fronten heeft. Die voldoende sprekend is in het hoofd. Iets lichter kan in het hoofd-halsverbinding. Wel een hals die verticaal is met voldoende lengte. Een schuine schouderligging met een correcte bovenlijn. Het kruis is wel erg hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. De hoeven zou wat royaler kunnen zijn. In de stap daar zien we voldoende ruimte. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. Zal wel meer lossigheid, meer losgelaatheid in de bovenlijn kunnen tonen. In de draf daar zien we voldoende ruimte. Mist daarin wel het schakelende vermogen vandaag. We nemen deze merrie op in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we nummer 29. Merrie die voldoende in verhouding staat. Zou iets meer jeugd uit kunnen stralen. Wel een sprekend hoofd heeft. Verticale hals die lang is. Correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, iets hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Zou iets royalere hoeven kunnen hebben. De stap is voldoende ruim en voldoende takmatig.
In de draf daar zien we voldoende ruimte. We zouden graag zien dat ze het achterbeen wat meer buigt. Of wat meer onder de massa plaatst. Toonde wel voldoende souplesse in de draf. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. En dan nummer 28, dat is al een langgeleide merrie met een goede statuur, voldoende hoogbenig. Ook voldoende sprekend in het hoofd met een goede halsvorm, een correcte bovenlijn, kruisvergoede ligging met voldoende lengte. Ook de kwaliteit aan zich van het beenwerk is voldoende. Ze is wel iets week gecoat, het voorbeenstand zou misschien iets correcter kunnen zijn, maar wel voldoende royaal in de hoeven. In stap daar zien we veel ruimte, voldoende actief. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. Merrie laat ook veel losgelatenheid in de bovenlijn zien in de stap. In draf daar zien we ook een goede ruimte in het voorbeen met een goede buiging in het achterbeen. Zou iets meer door kunnen treden in het achterbeen, maar toont daar wel voldoende balans. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek en verklaren haar ster met een tweede premie. Ja, dan op kop in deze rubriek, nummer 30. Dat is ook een langgeleide merrie die goed in verhouding staat, een jeugdige merrie. Voor het mooie een iets langer voorbeen kan hebben, maar wel voldoende sprekend is in het hoofd. Met een goede halsvorm, goede lengte erin, correcte bovenlijn. Kruisligging wat we graag zien, ook met een goede lengte daarin. Het beenwerk straalt veel kwaliteit uit, heeft ook fijn beenwerk. In de stap daar zien we veel tact, is ruim. Is een goede kracht in het achterbeen. Ook deze merrie stapt met veel losgelatenheid in de bovenlijn in de stap. Dat zien we graag. In de draf daar zien we veel zweefmoment en gedragenheid. Kan ook heel makkelijk schakelen in de draf. Deze merrie wordt vandaag ster verklaard met een eerste premie. Van harte.
Huppa.
Ja, we zijn inmiddels aangekomen bij rubriek 7. Dat zijn 4 jaar oude stamboekmerries. Die komen hier voor eventuele graadverhoging. Voor ons staat nummer 34. 34 is een grootramige merrie. Zou iets meer jeugd uit kunnen stralen. Wel een voldoende sprekend hoofd. De hals is verticaal en lang. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag minder hellend willen zien. Wel voldoende lengte. Het beenwerk zou in zijn totaliteit wat meer kwaliteit uit mogen stralen. Wel voldoende royale hoeven. In stap zien we een goede tak, voldoende ruim. Ook goed door het lichaam gestapt. In de draf, daar heeft ze toch wel wat moeite om in balans te komen. Wel voldoende buiging in het achterbeen, maar zou daarin wat achterbeen meer door kunnen treden. Deze merrie belonen we vandaag met een 3e premie. Nummer 32, dat is ook al voldoende gelijnde merrie met een welsprekend hoofd. Goede halsvorm die ook lengte heeft, ook wel verticaal is. Voldoende in de bovenlijn is. Kruis zien we graag wat minder hellend. Beenwerk heeft aan zich voldoende kwaliteit. Er is wel wat week gecoat. Voldoende royale hoeven. In stap daar zien we voldoende tact. Het is ook wel ruim, maar er zou het achterbeen nog wat meer kracht en wat meer kunnen aansluiten. In de draf, daar maakt ze zich wel mooi. Daar heeft ze wel houding en een goed zweefmoment. In zijn totaliteit vandaag ook een 3e premie voor deze merrie. Dan hebben we nummer 31. Dat is al op stand een aansprekende merrie die lang gelijnd is. Opvallend goede opwaartse romprichting heeft. Ook een sprekend hoofd heeft. Een voldoende lange hals die ook wel voldoende gesteld is. Correcte bovenlijn. Ook een goed gelegen kruis met een goede lengte daarin. Voldoende kwaliteit in het beenwerk met goede hoeven eronder. In stap zien we voldoende tact. Ook wel voldoende ruim. Zouden we wat meer achterbeenbuiging willen zien. Wat meer kracht. In draf ook zagen we vandaag aan de hand dat ze wat meer tot dragen kan komen, waarbij ze het achterbeen ook verder onder de massa kan plaatsen. Maar goed, we hebben voor 4 jaar oude merries de mogelijkheid om een merrie ook voorlopig ster te maken. Want deze merrie heeft een heel correct exterieur en mag zich wat ons betreft bewijzen in een test om eventueel definitief ster te worden. Dus 3e premie, maar voorlopig ster. Dat is een keuze, hè? Dan nummer 33, langgelijnde merrie, die voor het mooie een iets langer voorbeen kan hebben. Wel voldoende sprekend in het hoofd met een goede halsvorm. Bovenlijn zou misschien iets sterker aan kunnen sluiten, maar wel een goede kruisligging met voldoende lengte. Ook een goede kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. De stap is ruim en actief, goede tact, het achterbeen sluit erbij goed aan. Stapt ook wel voldoende makkelijk door het lichaam. In draf, daar zien we ook een goede kracht. Het achterbeen zou misschien iets meer onder de massa mogen treden nog. Maar gezien de zeer goede stap van deze merrie verklaren we haar vandaag ster met een 2e premie. Van harte.
Ja, zijn we aangekomen aan het laatste paard van vandaag. Dat is een 3-jarige veulenboekruin. Die komt voor stamboekopname en premiering. Ja, dat is een ruin die grootramig is, hoogbenig is, veel front toont op stand. Ook al een sprekend hoofd heeft. Een lange hals die verticaal gesteld is, correcte bovenlijn. Kruis zou iets minder hellend kunnen, wel voldoende lengte. Heeft ook voldoende kwaliteit beenwerk. Ook hoefje zou iets royaler kunnen zijn. In de draf maakt hij een goede houding. Maakt hij ook veel zweefmoment. Maakt hij voldoende balans. In stap, we hebben hem wat extra tijd gegeven, maar we zien toch vandaag dat hij in takt wat tekort schiet. Dus hij krijgt vandaag een 3e premie. En dan komen we mee aan het eind van de locatiekeuring vandaag hier bij de Nieuwe Heuvel. Dus de voorbrengers en stal bedankt. Eigenaren veel succes met de paarden verder en tot ziens.